Het wie wordt nog wel knap waar. Het grootste pad van de dag. Die zinnen er aardig bij en uit de wind wie het best uit te houden. Maar we zeggen niet dat die bewolking ontstiert, die stapelwolken, en dan weet je dat het onstabiel is. En er komen storingen op u staan. Joet in, morgen nog een tweede storing. De verwachting. Joen en vannacht meest bewolkt en buien, soms misschien wel maar een slag tonger. Dat kunnen dus ik nog op plakken pittige buien wezen. Daartussen toch, misschien een enkele opklaring, maar ik denk dat het meest bewolkt blijft. En de temperaturen vannacht zal om en bij de 4 graden heen. De wind komt uit zuidelijke richtingen, zwak of matig. Ja, zeg maar, het is haast windstil. En dan morgen. Nou, in de rim van de nacht hebben we niet appetit, kan er wel eens mist ontstaan. En dan morgen hoe die, wel eens even de zinnen erbij, maar toch ik weer een aantal buien. Vooral letter in de maandtijd en in het eerste pad van de middag. En dat kunnen we pittige buien wezen, maar soms tonger. Daarvan moet ik zeggen dat de meest actieve buien toch het zuiden, zuidoosten en oosten gaan. Het watergebied, het kustgebied kan het wel eens hier en daar droog houden. En de temperaturen morgen 10 of 11 graden. De wind komt dan uit het westen tot noordwesten en die is zwak of matig. In de nacht 2 graden boven 0. Nou ja, steeds met 2 of 3 graden. Flink opklarings en dus komen ze op voorstaande groen. We zetten het toch nooit voor het zocht. Vrijheid, sneeuw en sneeuw, 3 dagen op een richtje, maar zet het nou het droeg waar. Flink wat zinnen. En een temperatuur hoe die om het bij de 10 of de 11 graden heen. In de nachten 2 of 3 graden en dus nog altijd een kans op voorstaande groen. Maar een droeg weekend, maar flink wat zinnen, wil ik wat. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.